Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand en Ons Huis Reuver. Hallo allemaal, fijn dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Limburg Vandaag op deze woensdag 26 september. En we gaan er weer een leuke show van maken. Doch natuurlijk niet alleen. Dat dan nog met mijn volgende gasten. Ze zitten al klaar aan de bar. Waar gaan we het allemaal over hebben dit komende oor? Vrijdag vindt er in de bossen rondom Schin op Geul een unieke gebeurtenis plaats. Dat alles te maken heeft met vrijheid en natuur. 19 jongeren kropen deze zomer in de huid van Lance Armstrong en Eddy Merckx en beklommen de hoogste berg van Zuid-Frankrijk. Feest voor Huub Adriaans, want hij viert dit weekend zijn 10-jarig jubileum. En de auto moeten we eindelijk keer op het jaar APK keuren. Maar wie zit dat met ons eigen lief? Dat en heel veel meer in Limburg Vandaag. En ik mag ook nog een aantal dingen gratis weggeven. Dus ik zou zeker opletten het komend oor. Maar eerst gaan we even naar Marcel Penders. Want Marcel, wat kunnen we allemaal verwachten in het nieuws vandaag? Ja, Patty, in het nieuws vandaag gaan we het onder andere hebben over Edelchemie in Panheel. Dat bedrijf waar van alles mis zou zijn volgens de politie. Daar gebeurt op dit moment een grote inval. Daarover hebben we het laatste nieuws. Daarna gaan we het hebben over de gemeente Heerlen. Want Heerlen bleef ook Intercity station, ook in de avonduren. En ja, gisteren is gevoetbald in het bekertoernooi. Dat ging niet zo heel erg goed voor de Limburgse clubs. Ook daarover straks veel meer. Ja, maar als het hebben van voetbal, die Fortuna-fans, krijgen die nu eindelijk meer informatie over de overname? Ja, dat hopen we met z'n allen. Maar tot op heden is er nog altijd geen witte rook. Sterker nog, is de vraag of de witte rook er überhaupt komt. Want er was vandaag weer een vergadering. En daarbij kwam de tussenpersoon niet opdagen. Ja, dus het blijft nog even onzeker. Dankjewel Marcel, dat natuurlijk in het nieuws. Maar eerst gaan we jeugdherinneringen opholen. Ja, niet voor mij, maar ik denk voor heel veel u toes bij je wel. Want we gaan het hebben over de 60er en 70er jaren. Bart-Jan de Graaf, welkom. Dankjewel. Jij bent cultuurhistoricus. Ja. Ja, ik heb het niet meegemaakt, de 60er en 70er jaren. Maar neem eens even mee naar die tijd. Ja, ik een heel klein beetje. Ik ben in 67 geboren, dus midden in de jaren 60. En wij hebben in Museum Domein in Sittard 3 tentoonstellingen georganiseerd over de jaren 60, jaren 70 en jaren 80. Een hele roerige periode, naoorlogse periode, waarin er echt verschrikkelijk veel veranderd is. En dat hebben we in beeld gebracht. En vertel eens iets over die roerige periode. Het is een periode geweest waarin er in de maatschappij zo ontzettend veel is veranderd. Allerlei dingen die nu heel vanzelfsprekend zijn, die waren dat toen niet. Bijvoorbeeld een jongere cultuur. Jongeren die hun eigen leven leiden, eigen muziek beluisteren en een heel eigen gezicht hebben. Voor de oorlog was dat helemaal afwezig. En in de jaren 50, 60 zeker, toen is dat echt op gang gekomen en is er verschrikkelijk veel veranderd. Maar ook bijvoorbeeld op het gebied van de autoriteiten. Hè. Vroeger was meneer Pastoor, dat was degene die het voor het zeggen had. Ja, want hoe werd er dan door de katholieke kerk eigenlijk op gereageerd? Heel verschillend. Een van de belangrijkste dingen die in de jaren 60 zijn gebeurd ook, is het Tweede Vaticaans Concilie geweest. Dat is een enorme kerkvergadering geweest van 62 tot 65. Onder een paus, de oude paus, die was net benoemd en hij was eigenlijk een tussenpaus. Hè. Iemand die oud is en al benoemd wordt, daarvan denken ze, nou die gaat over 3 jaar dood. Dus dan hebben we nog even de tijd om na te denken over wie dan echt een langdurige paus moet worden. En tot iedereens verrassing kondigde hij ineens een concilie aan, een grote vergadering, waarbij hij vond dat de kerk bij de tijd moest worden gebracht. Aggiornamento, dat was de Italiaanse term. Dat zeg je heel mooi. En dat moest echt de deuren en de ramen, zo zeiden ze dat, de deuren en de ramen moesten open worden gezet voor frisse lucht van buiten. En ja, als je de verhalen hoort en leest van hoe het er daarvoor aan toe ging, katholieke kerk, het rijke Roomse leven, maar toch wel heel erg bepaald van bovenaf door meneer Pastoor. Ja, dat veranderde allemaal. Dus ze stonden er toch voor open. Dat zou je niet 1, 2, 3 verwachten. Nou, met name de jonge generatie. Ja, die oude paus ook. Maar met name jonge kapelaans zag je. Die stonden natuurlijk ook in leeftijd veel dichter bij de jongeren. En je ziet dan dat er van alles in twijfel wordt getrokken. Bijvoorbeeld het celibaat. Hè, dat je verplicht ongetrouwd blijft, geen seks hebt enzovoort. In de jaren 60 waren er heel veel jonge kapelaans die zeiden: waarom moet dat? Wat is dat? Waarom is dat verplicht? Kunnen we dat in de Bijbel vinden of niet? En zij zeiden van nou eigenlijk niet. Eigenlijk is dat iets wat 1000 jaar geleden is afgesproken. Maar niet per se door Christus is gezegd enzovoort. En zo werden er heel veel andere dingen. Maar die dingen zijn niet veranderd. Nog niet, nee. Maar
in 10 jaar tijd, dus dat begon zo, minder eigenlijk nog, zeg maar vanaf het Tweede Vaticaans Concilie, 3, 4, 65, toen was dat afgelopen. En in de jaren daarna zijn er enorm veel discussies daarover gevoerd. En in 1969, 1970 was het Pastoraal Concilie in Nederland. En daar is zelfs besloten bij stemming dat het celibaat zou worden afgeschaft. En de Nederlandse bisschoppen hebben toen niet tegengestemd. Die hebben toen contact opgenomen met de paus, met Rome, en gezegd van nou, wij hebben besloten, of althans het concilie heeft besloten, dat pastoraal concilie, niet het Vaticaans concilie, dat verplichte celibaat er niet hoeft te zijn, dat kan worden afgeschaft. En toen heeft Rome ingegrepen, toen heeft de paus gezegd van nou, dat gaat allemaal te ver. En vlak daarna is Gijzen benoemd, is Simonus benoemd. En dan krijg je echt dat er een hele stevige reactie komt en dat de conservatieve krachten in de kerk, die het de afgelopen 5 jaar, of in ieder geval die tweede helft van de jaren 60, helemaal niet meer voor het zeggen hadden, om het zo maar te zeggen, dat die eigenlijk de macht weer teruggeven. En wat voor invloed had het eigenlijk op de politiek toen destijds? Het Vaticaans Concilie of sowieso wat er allemaal veranderd? Ontzettend veel. Wat er in de jaren 60 gebeurt is dat met name jongeren, maar natuurlijk werkt dat ook breder, autoriteiten niet meer accepteren. Of in ieder geval niet meer vanzelfsprekend accepteren. Als iemand iets verkondigt, dan moet hij daar een goed verhaal bij hebben. Dan moet hij met goede argumenten komen. Neem de Vietnamoorlog. Amerika, onze bevrijders, zo werd dat in de jaren na de oorlog nog gezien, die voerden in Vietnam een hele vuile oorlog. En met name jongeren, maar in het kielzog daarvan ook heel veel anderen, die zeiden, ja, maar dit is krankzinnig, dat kan niet. En dat was voor de oorlog eigenlijk ondenkbaar, dat er zoveel mensen zich en masse keerden tegen, nou ja, ook nog eens de bevrijders van 1945. Ja. Maar kunnen we terugkijken naar, het was een hele heftige periode, maar kunnen we terugkijken naar een mooie periode, een leuke periode, of toch ook wel weer een beetje een gevaarlijke periode? Over welke periode heb je het? 60, je hebt het over de 70, jaren 60, jaren 70, jaren 80, dan verandert er weer van alles. Dat is 30 jaar tijd en daar is verschrikkelijk veel gebeurd op heel veel verschillende manieren en voor heel veel verschillende mensen. Dus zoveel mensen er zijn, zoveel verschillende terugblikken zijn erop. Ik denk dat het een hele sprankelende, spannende, bijzondere periode is geweest. Met name die laatste helft, die tweede helft van de jaren 60. Toen is er heel veel veranderd en leek er ook nog alles mogelijk. En daarna was het optimisme van de jaren 60 een beetje voorbij. En toen brak een periode van pessimisme aan. Ja, je hebt er een boek over geschreven, De Onderstroom, waar het eigenlijk allemaal plaatsvindt in Sittard. Ja. En een expositie die in Sittard, in het domein ook plaatsvindt. Ja. Waarom was het toen destijds in Sittard zo hevig? Dat is een combinatie geweest van alles en nog wat. Maar een van de dingen, dat kun je nou ook nauwelijks meer voorstellen. Sittard was de grootste studentenstad. De Universiteit van Maastricht die is er pas vanaf 1976. En toen die gesticht was, toen duurde het natuurlijk ook nog even voordat Maastricht echt die rol had overgenomen. Dus er waren heel veel HBO-opleidingen in Sittard. En bovendien er zat een sociale academie. En de sociale academie, dat was in de jaren 60, 70, dat was echt een linksbolwerk. Dat was een progressieve school. Daar werd revolutie gepredikt. En niet alleen door de studenten, maar zelfs de jonge docenten die in 1970, 71, 72 daar kwamen werken, die waren opgeleid aan de universiteiten van Amsterdam en van Nijmegen. Die hadden daar de studentenopstand meegemaakt. Die hadden misschien wel het Maagdenhuis mee bezet in Amsterdam. Hè. Dus die waren helemaal vol van de revolutie en die verkondigden dat vervolgens ook weer in hun lessen. Maar je hebt er zelf maar een heel klein stukje van meegemaakt, zeg je. Maar wat fascineert jou daar dan zo aan? Om daar een boek over te schrijven en een mooie expositie te houden? Ja. Het is een hele sprankelende tijd geweest, dat zei ik al. Hè. En misschien is het wel zo dat de jaren waarin je geboren bent, dat een bepaalde mythische lading heeft. De jaren 60, flower power enzovoort. Dat heeft sowieso wel een hele aantrekkelijke klank. Ik ben zelf in de jaren 80, toen was ik tiener en toen ben ik ook een beetje in die beweging verzeild geraakt. En dan ga je ook terugkijken naar je voorgangers en hoe het allemaal begonnen is. Ja. En dat heeft me altijd wel gefascineerd. De roots, precies. Ja. Ja. Maar hoe kan het nou dat het nu in één keer op dit moment zo leeft, de tijd van toen? Ja. Want jullie hebben een expositie, in België is er een expositie, in Venlo is er een expositie. Ja. Hoe kan dat? Nou ja, tijd.
62 is 50 jaar geleden. Ik bedoel 62, ja, toen begon het van het Tweede Vaticaans Concilie, maar toen begonnen ook al de jaren 60 langzamerhand. Als er maar genoeg tijd overheen is gegaan, dan beginnen mensen langzamerhand ook te denken van, god, dat is een periode die toch eens in beeld moet worden gebracht. En de jaren 60, daar is altijd al belangstelling voor geweest. Hè. Dat geldt toch een beetje in de 20e eeuw als de periode waarin er van alles is veranderd. En ja, dat fascineert. Ja, nou als mensen thuis denken van, goh, ik wil ook die tijd weer herbeleven, dan zijn ze allemaal welkom in het domein in Sittard, neem ik aan? Ze zijn sowieso welkom in het domein in Sittard, maar de tentoonstellingen die zijn al voorbij. Er waren er 3. De eerste over de jaren 60 in 2009, de tweede over de jaren 70 in 2011. En net 2 weken geleden is de tentoonstelling over de jaren 80 afgelopen. Dan gaan we gewoon naar Venlo. Ja, het boek kopen. En het boek, het domein natuurlijk. Precies. En wilt je er meer informatie over, kunt je altijd terecht op www.tvl.nl. Dankjewel dat je hier was. Ja, en van een heel mooi diepgaand gesprek over de 60er en 70er jaren gewoon van een heerlijke Limburgse muziek. Ja, van Limburgse bodem. Iedereen kent hem, Huub Adriaans. En hier gaat dit komend weekend als een 10-jarig jubileum vieren. En ik weet zeker dat er zaterdag en zondag uit volle borst zit. Vandaag wordt mijn dag. Vandaag wordt mijn dag dat ik het ga beleven, dat ik genieten mag. Vandaag heb ik gooi zin. Vandaag wordt mijn dag, niks of geen heel dat tegen. Vandaag wordt mijn dag voor mij een nieuw begin. Ik heb het wel eens zwoer in het leven, dan zit ik me graag even niet meer. De zon maakt een plaats voor de regen, nu man miseur ik met nog weer. Maar ik blijf aan het leven houden, want dat geeft me goeie moed voor een nieuw begin. Mijn dag begint dan goed. Een dag wordt mijn dag dat ik het ga beleven, dat ik genieten mag. Vandaag heb ik gooi zin. Vandaag wordt mijn dag, niks of geen heel dat tegen. Vandaag wordt mijn dag voor mij een nieuw begin. Geluk is het cadeau in het leven. De liefde is vuil, schoener als ze mag. En liefde is het geven en nemen, met een trouw en een lach. Ja, ik blijf aan het leven houden, want dat geeft me goeie moed voor een nieuw begin. Mijn dag begint dan goed. Vandaag wordt mijn dag dat ik het ga beleven, dat ik genieten mag. Vandaag heb ik gooi zin. Vandaag wordt mijn dag, niks of geen heel dat tegen. Vandaag wordt mijn dag voor mij een nieuw begin. Vandaag wordt mijn dag dat ik het ga beleven, dat ik genieten mag. Vandaag heb ik gooi zin. Vandaag wordt mijn dag, niks of geen heel dat tegen. Vandaag wordt mijn dag voor mij een nieuw begin. Vandaag wordt mijn dag voor mij een nieuw begin. Dankjewel.
Wauw, Huub Adriaans. Vandaag wordt mijn dag en den dag wil tot het komend weekend natuurlijk met u delen. Het 10-jarig jubileum. Maar wie dat allemaal zit, daar gaan we het straks allemaal over hebben. We gaan u straks ook gezegd dat een aantal keren deze show gaat weg mag geven. Nou, het eerste moment is aangebroken. Want hier kunt namelijk kans maken op een stylingsadvies ter waarde van €199 wat u aangeboden wordt door de Woonboulevard Heerlen. Dan moet je even goed opletten wat je moet doen. Je gaat naar de lifestyle pagina van TV Limburg. Daar klik je een button aan van de Woonboulevard. Via die button kom je weer op de Facebookpagina van de Woonboulevard. En als je die nu deelt met alle vrienden en vriendinnen en bekenden, zoveel mogelijk, dan wordt een van die er wordt een uitgekozen die dan dat stylingsadvies ter waarde van €199 wint. En ja, dus zelfs het maar zien, dat is toch wel erg leuk. Het klinkt heel ingewikkeld, maar het is eigenlijk heel simpel. Ja, je zag een artiest van Limburgse bodem en we hebben wekelijks een artiest ook van Limburgse bodem, Frans Steunis, die voor ons op pad gaat. En ook deze week ging er weer voor ons op pad en er zit een Brunsum en je hebt al heel veel van Frans Steunis gezien. Maar heb je hem al eens op Blad TV gezien? Dit is je kans, kijk maar naar On The Gang. Kiekers, net terug allemaal van vakantie, fijn vakantie gehad. Ik moet al gelijk de schoen genoeg doen. Want ik ben vandaag in Brunsum en ik ga naar het blote voetenpad. Ja, Nicole, wat is het voor een nut dat ik hier op mijn blote voeten door dat bos moet rennen? Het nut is dat het een heilzame werking heeft. Het heeft een zogenaamd knijpeffect. Hè? Onder je voeten zitten 30.000 zenuwuiteindes. En die worden allemaal gestimuleerd op deze manier. Dus het is heel goed voor je, heel gezond. En waar loop ik dan over? Houtsnippers, kiezelstenen, noem maar op, hydrokorrels, verschillende soorten ondergronden, zand. Dus als ik hier uitkom, dan voel ik me weer helemaal... Ja, dan bent u weer helemaal herboren. Helemaal Schengen aan de gang. Kom, we gaan eens kijken. Well, I've seen queens in fur coats strutting up and down that strip. Nicole, we staan we voor een soort hindernisbaantje of zoiets. Ja, maar je zei van, je moet je voet anders zetten. Waarom? Daar zet je hem vlak neer waar we net overheen zijn gelopen. Hier heb je meer bol. Het is weer een andere manier van lopen. Weer een nieuwe uitdaging. Weer voor de stimulatie van al die... Alles is voor de stimulans, ja. Geweldig. Zullen we er even eroverheen lopen? Jij eerst? Ja, nee, ga jij maar voorop. Dan kan ik kijken hoe jij valt. Barefoot. Barefoot. Well, I've seen girls wearing pearls and diamonds as big as rocks. Moeten we hier ook door? Ja, dat mag. Doet dat geen pijn aan de voet, hè? Dat zal vast een beetje pijn doen. Zeker als je het niet gewend bent. Maar als het te pijn doet, stap je eruit en dan loop je er lekker naast. Dat is het voordeel van ons. Nou, dan begint al buurlijk te zweten. All you need is two bare feet. Two bare feet. Two bare feet. Ik heb een beetje meegelijk. Even kijken. Met de tenen spelen, speel met je tenen alleen of met elkaar. Versier je tenen eventueel met natuurlijke materialen. Tenen spelen. Hulp! Lekker. Ja, een ganse belevenis daar in Brunsum. En het is goed voor de veutjes, maar we moeten niet alleen goed voor de veutjes zorgen, maar ook voor ons gans lichaam. Want eindelijk per jaar moeten we toch de auto laten keuren met een APK-keuring. Maar wie zit dat met ons lief? Degene die ons alles daarover kan vertellen is Rob van Zandvoort. Welkom. Ja, hoe zit dat eigenlijk? We moeten de auto 1 keer per jaar keuren, maar hoe doen we dat met ons lijf?
Nou, ik ben voorstander van periodiek preventief medisch onderzoek. Daar zijn de meningen over verdeeld. Er zijn mensen die vinden dat niet zo'n prettig idee, die willen het liever niet weten. Maar het is natuurlijk veel beter om op de hoogte te zijn van je gezondheid en van je risico's. Ja, maar is het echt puur preventief of komen mensen ook naar u toe met een kwaaltje? Het is een gemengd beeld. Er zijn mensen die komen met een specifiek probleem. En heel veel mensen die voor preventief onderzoek komen hebben toch vage klachten, vragen, zorgen en willen wat meer zekerheid hebben. En het is dan moet ik het zien als een total body check. In feite wordt alles nagekeken, van top tot teen. Wat zinvol is, dat kijken we na. En hoe bepaal je dan wat zinvol is? Nou, we hebben voor iedere leeftijdsgroep en ieder geslacht hebben we natuurlijk een bepaald pakket aan onderzoeksmogelijkheden. Waarvan we zeggen dat is zinvol. En hebben mensen specifieke klachten, dan kun je natuurlijk specifiek op een bepaald probleem inzoomen. Ja, nou en voor de Luto's die afgelopen weekend naar Lifestyle hebben gekeken, daar wordt al een hele mooie reportage te zien. En om een beetje het leven te brengen, kijk maar even met. Dit is het omkleedgedeelte. Daar kun je badjes aantrekken, slofjes aantrekken. Is wel zo prettig. Hier vinden de onderzoeken plaats. Maar het is wel heel divers, zie ik meteen al. Je hebt hier een hele hoop verschillende dingen staan. Ja. Even testen of mijn ogen nog helemaal... Dat is goed. Ga maar eventjes staan. Ja, ik ben ze nog even uit mijn hoofd aan het leren. En dan moet je het linkeroog even afdekken. Oh, god. En dan moet je me vertellen of die cirkel rond is en waar de opening zit. Die is... de opening zit zo. Prima. Kijk, de weegschaal, daar gaan we een aantal dingen instellen. Normaal gewicht, normaal vetpercentage. Hier kun je ook nog de body mass index aflezen. Nou, dus Dat is ook normaal, hè? tussen 20 en 25, dat is ideaal. Dus hier gaan we in de volgende etappe. Ja, kijk. We gaan aan de conditie werken. Ja, hier wordt Nou, kom maar op. onder andere gefietst om te kijken hoe de conditie van het hart is. Er zit wel echt weerstand op dit ding. Nou, tijdens het fietsen wordt eigenlijk je hart gecontroleerd met behulp van de elektrodes. Die worden aangesloten. Tijdens het fietsen wordt ook de bloeddruk gemeten. Dat is bij veel mensen toch een probleem, die bloeddruk. In rust valt het dan mee, maar bij inspanning hebben ze vaak een veel te hoge bloeddruk. En dat kan gevaarlijk zijn. Ik denk dat ik hier echt heel hard door de mand ga vallen nu. Nou, de bloeddruk is goed hoor. Ja, het leukste onderdeel. De bloedafname. Ja. Nou, we gaan een beetje bloed afnemen. Doe eerst het stuurbandje om de arm. Ik ben echt een held hoor, met Nel. Kijk maar rustig eventjes naar de muur. Dan hebben we een leuk plaatje ophangen. Even de prik. Gaat het? Ja hoor, het gaat nog. Nou, meer voel je er niet van hoor. Nou, heel goed. Naadje even eruit. En het is al gebeurd. Zo. Klaar. Ja. Nou, knap. Ging goed. Ja, hè? Ja. Nou, is dat bloed nou ook nog helemaal... Nou, we gaan het Goed meteen is nakijken bevonden. in het laboratorium. Zie je al iets? Nou, dat duurt ongeveer 2 minuten voordat de eerste uitslagen komen. Nou, dat is de suikerspiegel, die is normaal. Dus je leverfunctie, die is ook goed. En je cholesterol is ook prima. Nou, en gelukkig was onze Kiki helemaal gezond. Hè? Absoluut. Ze heeft ook heel wat over voor de televisie, Ja. zag ik, met het bloedprikken. Maar dit was maar een heel klein stukje van het hele onderzoek. Hoe lang duurt zo'n onderzoek dan in totaal? 1,5 tot 2,5 uur, afhankelijk van allerlei dingen die we doen. We maken onder andere veel echo's en dat kost relatief veel tijd. Ja, maar dan krijg je de uitslag en dan? Die kan meevallen, die kan tegenvallen. Maar het is in het algemeen zo dat als we wat ontdekken, dat we dan er op tijd bij zijn. Dus Ja, maar zorgt u dan ook voor de behandeling daarna? ja, Of? er is natuurlijk altijd nazorg. Als het nodig is, dan verwijs ik mensen. Dan neem ik contact op met specialisten, met huisartsen. Om natuurlijk een zo optimaal mogelijk vervolg te waarborgen. Ja, heel veel heeft natuurlijk te maken met een bepaalde levensstijl. Ja. Geeft u mensen daar ook advies over? Ja, absoluut. We gaan natuurlijk kijken van hoe risico's liggen. Voor de een kan het betekenen dat hij heel erg op het eten moet letten. En de ander moet misschien veel meer gaan bewegen. Dus je kunt niet iedereen over één kam scheren. Ja. Je moet individueel gaan kijken. Want hoe ziet een goede levensstijl eruit volgens u? Nou, ik denk dat je moet beginnen met een goed ontbijt en voldoende beweging. Dus een uurtje beweging per dag is eigenlijk noodzakelijk. Ja. Nou, de ziektekostenverzekeringen die reizen echt de pan uit. De kosten. Ja. Dat is ongelooflijk. Heeft dit enig effect op misschien iets straks in de toekomst van premie die je misschien iets minder moet betalen? Of Ja.
kan dit gevolgen hebben? Nou, er is al een grote verzekeraar die premiekorting geeft als je een gezonde leefstijl erop nahoudt. Het is natuurlijk heel moeilijk te controleren, maar niet roken, veel bewegen, let op je gewicht, dat kan een heel positief effect hebben op de premie. Ja, en hoeveel zekerheid geeft zo'n bodycheck? Geen absolute zekerheid. Je kunt op geen enkele manier 100% zeker zijn dat je gezond bent, maar je kunt wel de belangrijkste dingen op een rij zetten. Zelfs het gebruik van MRI-scans, wat veelal in Duitsland gebeurt, biedt absoluut geen maximale zekerheid. Nee, maar het is wel heel fijn om te weten waar je aan toe bent, toch? Ja. Ik kan me voorstellen, want u zei net al van heel veel mensen willen het niet weten. Het is iets preventiefs, maar zijn er ook mensen, ik denk grotendeels dat ze uit zichzelf naar u toe stappen, maar zijn er ook mensen die gestuurd zijn via de dokter of zo? Dat gebeurt, via arboartsen, via huisartsen, die zeggen van nou laat bepaalde punten eens even nakijken of laat je zich heel eens een keer nakijken. Want voor een huisarts is het vaak heel complex wat mensen voor problemen en klachten hebben. En heeft daar minder tijd voor, heeft er minder mogelijkheden voor en wij hebben dat in feite allemaal in huis. Ja, want waarom bent u eigenlijk begonnen met dit soort medische hulp te bieden? Nou, omdat ik zag dat veel mensen in een vrij laat stadium met problemen kwamen. Ik ben vooral begonnen met hart- en vaatziekten in het begin. En vaak zag je van nou, als ze eerder waren gekomen en ze hadden een ander leven geleid, ze hadden op risico's gelet, dan was het niet zo ver gekomen. Ja, dus u denkt als we preventief bezig zijn, dan blijven we ook langer gezond? Ik denk dat het absoluut noodzakelijk is. Ik bedoel, de kosten gaan verdubbelen op tijd van 20 jaar zijn de voorspellingen. En de helft van alle ellende kun je in feite voorkomen door anders te leven. Dus dat is de enige goede weg. En je kunt niet eindeloos maar nieuwe zorg gaan aanbieden en uitgebreid blijven behandelen. Er zijn grenzen aan. En zijn er al verbindingen met doktoren waar u mee samenwerkt? Ja, ik werk al jaren samen met specialisten in binnen- en buitenland, waar ik mensen naartoe kan verwijzen, waar je dus ook direct contact mee hebt. Ja, dank u wel voor deze toelichting. En Geert Hoes, Escherdink van die reportage wil ik absoluut nog een keer zien. Kent je natuurlijk terecht op www.tvl.nl. Veer er even tussenuit voor de reclame en wilt Geert lekker met feesten met het 10-jarig jubileum van Huub Adriaans? Dat zometeen na de reclame. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand en Ons Huis Reuver.